Tientallen drones gemeld boven Limburg, zo luidde het nieuws vanochtend. Ze zouden gezien zijn boven strategische plekken zoals de NAVO-basis in Brunssum, Maastricht-Agen Airport en het Kemmelot-terrein. De instanties hebben niks kunnen bevestigen en zeggen nu dat er geen sprake is geweest van dreiging. Een van de locaties waar drones gesignaleerd zouden zijn is dus het vliegveld in Beek. En daar is verslaggever Guus Benders. Ja, Guus, hebben daar nu wel of geen drones gevlogen? Dat is de vraag. Ja, en die vraag is moeilijk te beantwoorden met ja of nee, Fabienne. Want dat ligt eigenlijk aan het feit dat er wel meldingen zijn gekomen. Dat bevestigt de politie ook. Tientallen meldingen afgelopen weekend. En die meldingen worden natuurlijk ook allemaal serieus genomen. Er wordt onderzoek gedaan. Er is zelfs een politiehelikopter ingezet. Maar de politie heeft bij geen van die meldingen vast kunnen stellen dat er daadwerkelijk ook drones gevlogen hebben. Hetzelfde beeld komt naar voren bij de marechaussee, de Koninklijke Marechaussee, die verantwoordelijk is voor de uitvoering van politietaken bij plekken als deze, het vliegveld, maar ook militaire plekken in de provincie. Ook zij zeggen wel meldingen te hebben gekregen afgelopen weekend, maar ook zij hebben onderzoek gedaan en hebben uiteindelijk geen drones kunnen vinden. Ja, we denken wel natuurlijk meteen aan drone-incidenten in andere landen. Dat is hier dan nog niet het geval? Nee, dat zou je wel zo kunnen zeggen, want ook de marechaussee zegt het zijn echt onvergelijkbare situaties. We hebben daar natuurlijk gezien dat er echt concrete militaire dreiging was, dat vliegverkeer is lamgelegd, dat er ook vliegvelden dicht hebben moeten gaan en omleidingsroutes zijn ingesteld. Van dat alles is hier natuurlijk ook geen sprake geweest. Zowel de politie als de marechaussee zeggen dat er geen concrete dreiging was, maar natuurlijk ook wel dat ze meldingen serieus nemen, dat er extra alertheid is en als er ook nieuwe meldingen binnenkomen, dat ze die serieus zullen onderzoeken. Guus Benders in Beek, dankjewel.